Donderdag trapten de leerlingen van de Meulenbeek in Oostrum de Venraadse Sportweek af. Met een livestream naar alle basisscholen gaven Jorianne Jansen en Kika van Es de kick-off. Ja, we zijn eigenlijk begonnen met de beweegchallenge. Daarbij hebben ze eigenlijk een beweegchallenge die ze ook tijdens de lesuren in de klas kunnen doen. Ze hebben 10 verschillende sporten gehad. Er was een livestream aanwezig voor alle scholen, natuurlijk uiteraard die niet aanwezig waren. En daarmee willen we gewoon laten zien dat af en toe tijdens spellingen en taal of rekenen door, dat af en toe bewegen ook gewoon hartstikke goed is voor die kinderen. Dus we proberen de basisscholen houvast te geven met deze link die ze uiteraard later toegestuurd krijgen, om ook tijdens de lessen door af en toe te bewegen. Wat wordt er allemaal georganiseerd komende week? Nou, heel veel verschillende sporten. Denk hierbij aan skaten, pickleball hoorde ik. Ze krijgen vandaag een voetbal- en een dansclinic. Ja, echt heel veel verschillende sporten zijn er deze week. Dus dat is alleen maar goed, denk ik. En waarom wordt dit georganiseerd? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is. Je ziet tegenwoordig natuurlijk dat heel veel kinderen thuiskomen van school. En dan achter een schermpje duiken. En we willen gewoon laten zien dat bewegen heel erg goed is. En daarnaast ook heel erg gezond. En dat het gewoon heel erg belangrijk is. De gemeente Venray heeft heel veel te bieden. Er zijn heel veel verenigingen. Ja, en dat willen we ook gewoon laten zien. En daarbij is dit alleen maar erg mooi. En denk ik ook erg leuk voor de kinderen. En hoe is het met het sporten of de gezondheid onder de jeugd eigenlijk gesteld? Nou, je ziet dat het natuurlijk overal in Nederland echt wel veel minder is geworden. Kinderen spelen veel minder buiten. Je ziet ook al op basisscholen dat ze al aan het inkorten zijn op de buitenspeeltijd en op de gymtijden. Ja, en dat is gewoon iets waar we echt met z'n allen aan moeten gaan werken. En dat moet gewoon beter worden. Je ziet, zoals ik net al zei, kinderen komen thuis en gaan achter een schermpje. Ja, en dat is de tijd van nu. Maar dat moeten we met z'n allen willen proberen te veranderen. Ja, ons doel is gewoon natuurlijk zoveel mogelijk kinderen bereiken en zoveel mogelijk kennis te laten maken met verschillende sporten. Ook alle aanbieders die we natuurlijk hebben. En ja, die kans die krijgen ze. En nogmaals, het is geheel vrijwillig. En we gaan natuurlijk bij alle sporten ook kijken hoe de kinderen het vinden, hoe de scholen het vinden. En dan is het daarna tijd voor een evaluatie, maar dat is zorg voor later. Waar is er geweest? Hoe kom je dan bij de gemeente Venray terecht? Ja, dat is eigenlijk een heel grappig verhaal. Een vriend van mij kende iemand die hier werkte en die vroeg eigenlijk of ze werk hadden. Dat was in september nog niet zo. En rond april was dat wel zo. En toen zijn we met elkaar in gesprek gegaan en hebben ze gezegd, nou ja, laten we maar eens gaan kijken of het iets is wat bij me past. Of het iets is wat vanuit hun kant past. En zo ben ik er terechtgekomen. Het volledige programma van deze week is te vinden op de website meedoen.venray.nl.